Dus hier kun je erop zitten, zo'n hoe het doet. We gaan een modeshow van Up To Date, Kiddo, Tom Du en Fabulous Fashion. Een bruidshow van Fidelity. Kleuranalyse op het podium, Wiggy en Stenen Knippen. Body art in bar. Een hele leuke beauty aan, wie denk ik nog voor 10 euro kan hem hier style letten. Nienke en Jente. Ze dragen beide iets van Tom Du. Mooie roze kleurtjes, lelijke publiek, met unieke, combineert met spieken. Binnen van Up To Date in een setje van Sisters Point en EDC. Mint en speaker. Fabulous Fashion. Goed zo aan Rijn nog maar een keer. En Anneke. En een heel mooi wit t-shirt, maar een heel mooi opdruk. Vrouwen dragen Fabulous Fashion. En alles de vrouwen. En kom maar, kom maar. Is dat nou
dat hij net is. Nienke, Sima, Eline, Sake, Marit en de Maat. Ik zonder die en hopen straks net mogen. Als de dingen om je heen weer veel te grauw zijn, leun op mij. Helemaal super, geweldig. Ik ben er zo stil van. Ze stikt Jelle bij de entree en ze helpt hem daar.